schat, ga wat te doen. En boven in jouw dreun zal ik jij een zoen. Je vader is niet mis, maar dansen met jou is het mooiste wat er is. Willeke en Ronnie, we hebben genoten van jullie optreden, maar het was een marathon. Ja, maar we zijn het gewend. Wij doen het al heel wat jaren en het is altijd gezellig. En ik vind juist voor de senioren van nu, er gebeurt zo weinig en overal wordt op bezuinigd. En dat vind ik eigenlijk een beetje sneu, want deze mensen hebben wel Nederland doen herbouwen na de Tweede Wereldoorlog. En als wij door ons bijdrage gezelligheid kan brengen, dat is alles waard. Nou, dat is jullie zeker gelukt vandaag. Het was echt een fantastische middag. Ik zag ze genieten. En ook ja, de verhaaltjes er ook bij van, oh, dit missen we zo. Oh ja, oh, wat heerlijk. Hè? Ja, daar doen we het echt voor. Ja, maar het was ook wel heel erg leuk publiek vanmiddag, hè? Ja, en ze kenden alle liedjes. Ja, ongelooflijk. Alles zingen ze mee. Ja. Ja, en jullie treden veel met elkaar op? Voor de Peacock Foundation, dan we doen momenteel ook, dat heet de WZH, Welzijnzorg Haaglanden. Doen we 20 voorstellingen van een uur, soms 2 maal een uur. En omdat de huizen zo groot zijn in Den Haag. En dan kunnen we ze niet allemaal in 1 keer erin. En dan doen we het 2 keer. Maar met alle plezier. Absoluut. En nu hadden we hier ook weer een speciale VIP-tafel van de Gouden Dagen. Ja. Ontzettend leuk. En ik heb het hele verhaal gehoord. En ik ben zo blij dat deze mevrouw zo deze dag heeft kunnen genieten. U zit aan de VIP-tafel. Hoe heeft u het gevonden? Heel mooi. Ja, heel mooi. Ik heb heel genoten. En u werd echt als een beetje een prinsesje behandeld vandaag, ja, hè? Zeker weten. Zelfs een zoentje had op mijn hand. Nou, het is een ontzettende geslaagde middag geweest. En ik denk voor u natuurlijk helemaal dubbelop. Ja. U staat aan alle kanten, bent u gefotografeerd en op de film gezet. Dus het kan niet stuk meer. Dat kan ik al niet. Jullie treden veel met elkaar op, natuurlijk ook apart. En vaak in dit soort tehuizen? Nog niet dit, alleen. We hebben natuurlijk ook allebei ons solo-optredens. En al zijn er maar 10 mensen... Als hun het naar hun zin hebben, hebben wij het ook naar ons zin. Want hoe lang ben jij al in het vak? Eigenlijk met Amerika. Ik was 8 jaar dat ik begon. Maar hier in Nederland is vanaf 63. Een hele tijd. En Willeke, jij hebt toen Sterrenjacht gewonnen. En dat was in? Oh jeetje, Mina. Nou, dat is 30 jaar geleden. En daarna is het allemaal gewoon leuk gelukt. Ja, Sterrenjacht was eigenlijk een beetje de voorloper van Idols, wat er nu is. En al dat soort programma's. Ja, toen is het begonnen. En elkaar gevonden. Ja, toen al gelijk. Nou, we kenden al. Na Sterrenjacht heb ik Willeke gelijk ontmoet. Ja. En dat kwam eigenlijk bij een optreden bij Klaus Partyhouse, dacht ik. En daar was Willeke met haar moeder. En het klikte en ze is gelijk, mijn man heeft een artiestenbureau, had een artiestenbureau. En die had optredens in Hierde, in een vakantieoord. En toen heeft hij Willeke ingehuurd om de hele zomer daar op te treden met mij. En zo, we kennen elkaar al heel lang. Ja. Was het leuk? Ja. Oh ja, zeker. Maar u kende Ronnie? Ja, 40 jaar geleden in Canada ontmoet. Toen trad hij daarop met verschillende artiesten. Dat weet ik. Maar ja, dat weet hij natuurlijk niet. Heb ik ook al met hem de hand geschud. En er was verschillende optredingen van Snip en Snap, Heintje en nog veel meer. En daar was hij ook bij. Maar vanmiddag was ook een leuke middag. Ja. Ja? Ja, hartstikke leuk. Nou, uw hondje heeft er ook van genoten. Ja, zeker. Ja. Aan al de kijkers van TV Heemskerk, Radio TV Heemskerk. Heel hartelijk bedankt dat jullie de tijd hebben genomen. Ik wens u allemaal een heerlijke zomer toe. Geniet en goed insmeren, want de zon is heel heet. Ja, wat moet ik er nou nog op zeggen? Precies hetzelfde.